net hier. En ek hier net. Maar een stukje verderop, richting Holland, komt er. De Fisk-Migratierivier. Daarvoor wie deze 14 miljoen euro van het Waardfonds heel wichtig. Zonder dat bedrag zullen we dat net slagje. Eens is de provincie die had de eerste stap zet. Het Rijk docht mij, het Waardfonds docht naar mij. En dat is alles bij elkaar fantastisch om dit grote project slagje te litten. Het Friese Geer is een van de initiatiefnemers van het project. En dat had een reden. Die Fisk in zichzelf is wichtig voor u, maar het is ook een part van de voedselketen. Dus er binnen einen, er binnen wietstins, die vliegen hier al rond te wachten op de Fisk om hun jongen mee te voeren. Dus als part van de voedselketen is dat ook tegenwichtig. Sas jocht het raas uit. En dit paard volg je de visken. Er liggen nu al miljoenen visken van de Aarsluitdijk te wachten op het moment dat zij er terugmaaien, zij is onderzocht. In 2018 zet het werk uiteen. En oors als al het oren dat terug de Aarsluitdijk heen wil, hoeft voor een visk de bregen net iepen.